Zo, dit is dan de plek waar we gaan overnachten. Zoals je ziet is het water heel erg hoog. En wat me ook opvalt is dat je heel veel schuim hebt. En die watervallen zien er echt heel krachtig uit. Ik ga even me gereed maken, kijken waar ik ga overnachten. Kijken wat de afspraken zijn hier en dan ga ik zo meteen verder. Het is een beetje van style. Toiletten. Lucian. Jan, is hij actief niet? Ga ik even naar boven. Ga je doen? Ik ga. Oh, look at the Batman. Wauw. Even die camera draaien. Yep. Het lijkt echt op een chapter in een film waar het een beetje misgaat. Wat iemand op de tafel en ik, wie is daar? Even. Wow. Shit. Al die mensen kunnen dat wel lang vast. Nou zijn er nog gaan veranderen. Wat about boven hangen? Kijk. Oh. Oh. Nee, die mensen gaan ook hier boven. Beneden. Maar fuck al het schuim. Van die water. Dit is helemaal niet wat ik had verwacht. Hallo. No land for 5 Saan sa'yo ang days. bigyan ng the ghost? The ghost day. Okay. Okay, what? Geen land zien. Oh, land. Waterworld. Dus een slanka anytime. Kun je ophouden? Nee. Boven? Boven. Nee. Het is een beetje donker. Donker. Straks Maar mensen gaan in kamers slapen. ik weet niet, bepaalde volgens mij wel. Bepaalde gaan in hangmatten slapen, denk ik. Waar binden ze normaal gaan? Gewoon beneden. Beneden, waar je wil eigenlijk. En gedurende die 6 dagen wordt dit mijn slaapplek. Vlak bij het water. En nu gaan we even kijken waar de andere. Ja. Even kijken waar jullie slapen. Ja, Sinayo. Ja. En dan gaan we even kijken hoe de crib eruit ziet van de Fly As Dude. Ja, hij is er. Ja. Dit is. De crib. Wacht even, dit is niet jouw crib hè? Of Ja, wel? dat is Oh, dit is jouw mijn crib. verhuisd. Oh, je bent verhuisd? Ja. Oké, mooi. Dus, Deals zijn geregeld. Ja. Dus,
onderhandeling, heeft de onderhandeling plaatsgevonden en... Onderhandeling. Ja, want die deuren deed het niet. Hij zei hij voelt zich niet zo veilig, dus hij gaat met open deur slapen. Dus dan kan ik hier zo nemen. Oké. Ja, onderling eventjes afgestemd, maar dan ja man, shoot. Dan gaan we even navraag doen bij de buren. Kijken of er alles oké is, ja. Ja, dit is buurman van Flyers Dude. Ik heb begrepen dat er onderhandeling heeft plaatsgevonden ten aanzien van een deur. Heel goed, want Ja. ik ben nog niet zeker als ik hier ga slapen. Of niet. En wat Ik heb begrepen dat er een bewaker komt, Mhm. ingehuurd, Ja, die speciaal hier een hangmat zal plaatsen en hier zal slapen. ja. Dan pas ga ik hier slapen. Maar zo niet, dan ga ik naar beneden. Oké. Ai. Dus pas als die bewaker zijn hangmat hier bent. Ja, zo lijkt het dan, spannender toch? Ja. Zonder bewaker slaap je niet hier. Nee, helemaal niet. En, Dat kan je toch niet doen? en wat maakt dat je trust issues hebt met deze kamer? Nou, ik heb geen trust issues. Dat is gewoon een gevoel. Gevoelsmatig. Oké, gevoelsmatig. Ja. Je Ja. werkt ook met gevoel, een beetje gevoel, hè? Ja. En je moet altijd luisteren naar je gevoel. Ja, inderdaad. tuurlijk wel. Oké, dus En dat is, doe ik. Dat is dat. Hoe is het met jou? Prima. En, Ja, prima. ja, we doen het Ilus primitief. me. Prima doet het primitief. Hangmat. Dus geen nood. En jij bent al ready? Helemaal. Ready go? Als je nog douchen, dan ben ik ready om te gaan dippen. Wacht, ik ben nog. Oh, hij is nog niet ready. Even kijken wat hij doet. Oh? Wacht, En wat maakt dat jij nog niet ready bent? Ik ben ook nog niet ready. heel Ik- veel. Oh? Ik ben eigenlijk al ready. Eigenlijk. Eigenlijk al ready. Nu pas zijn we ready. Oh, wacht, kijk. Oh. Nu pas zijn we ready. Ja man. Oh. Dat is zo boem. Veel? Ja. Duidelijk helemaal ready. Dat Ik zie een- kan je even naar de bureau en de rest- voor verdere onderhandelingen. Nee. Ready, steady. Ja man. Zit goed? Maar zijn jullie ready om nu naar de waterval te gaan? Ja man. Hey. Hey. VSOP. Oh, Hennessy. Hey, was hij ook ready? Ja, ik merk het. Ja, was hij ready? Ik merk het. Was hij aan het opwarmen? Maar je ziet het verschil hè. Hij is een beetje getint, dus hij gaat iets donkerder. Ja. Nou, witboy actie, dus we gaan kleurloos. Ja, oké. Dus van alle kleuren. is Van er alle vandaag kleuren, een à la Coimbra. beschikbaar. Ja man. Mooi. Dus heb je dorst? Weet je waar je langs kan wezen? Ja. Blackstone. Wil je mond verfrissen? Is er ook? Is er ook? Alles is er. Dus deze buren hebben dus alles in huis. Ze zijn Ja. helemaal ready. Genoeg Ja. stroom? Genoeg stroom. Ja man. Genoeg te chargen. Ja, dus natuurlijke airco. Ja, later op de airco is er, avond. hè? Verwarming Dus hebben we ook. ja, Dat is als je verwarming is genoeg er ook. drinkt. Mijn verwarming doet het niet hoor. Het doet het niet. Na me one day. Hey. Dus het doet het niet. Mm. Auspa. Ready Gear Oké, Adventure. jullie hebben het gezien. En we gaan nu even naar beneden. En dit is mevrouw Rieke. Oh, Ja, ze is al ook ready met haar koffie. koffie, heerlijk. Heerlijk. Gebaat en al. Ja, Fris oké. en we gaan er toch nog wat van maken. Toch? Prima, Oké. helemaal. Even kijken wat de anderen doen. Ik zie meneer Lucien in de hangmat. Ja, meneer Lucien is ook helemaal ready. Salute. Ready om te dippen. Hij heeft zijn thee ready. En hij is ready to go. Ah, heerlijk. Heerlijk. En dat is Arita. Die is, kijk, even hoe ze gaat chargen zo meteen, maar ze gaat wel een oplossing vinden. Dat is het wel. Even kijken, dan gaan we verder. Dit is waar allemaal wordt gecharged. En dat is Chantal, volgens mij is ze al gedoucht. Nou, nog niet. Ze wachten op Roshni. Dus ja, dat is het zo'n beetje hoor. Voor de eerste avond. Het is zo meteen dus eten. En we
zien lekker genieten vanavond van de spelletjes die we hebben gebracht. En dan is het morgen naar de Vallen.